Zoals elk jaar is het mogelijk om met een touw van de Sint-Stevenstoren af te dalen. Hoe dat is, wilde Miguel graag aan den lijve ondervinden. Nou, jij zit daar al best ontspannen op de rand. Ja, vind je dat lekker hier zo? Heerlijk. Ja, mooi uitzicht aan dit is het toch niet? Ja. Is fantastisch. Ja, jullie doen dit ieder jaar. Doe jij dat dan ook ieder jaar hier? Ja, we zijn hier ieder jaar. Sinds 5 jaar zitten we nu met de Vierdaagse Feesten op de Stevenstoren. Oké. Okay. En loopt het dit jaar een beetje goed? Ik bedoel, het is coronatijd en minder toeristen, minder mensen die de feesten en de Vierdaagse gaan bezoeken. Merken jullie dat er minder mensen hier naartoe komen vanwege de corona? Ja, absoluut. En dat was natuurlijk ook een last minute actie. Met medewerking van de gemeente Nijmegen en Stichting Vierdaagse Feesten hebben we het toch nog kunnen realiseren. Daar zijn we al blij mee. En het, ja, het is minder. Kijk maar in de stad, het is gewoon rustiger. Maar goed, neem hier weg dat we het wel heel graag wilden doen. Met name voor Nijmegen, voor de Vierdaagse Feesten. Van, luister, er is gewoon wat te beleven in de stad. Mm-hmm. Ja, precies. Ik ga hier zo meteen naar beneden en het wordt gefilmd. En ja, ik wil eigenlijk wel goed een paar. Wat zijn echt nou echt een paar tips voor mij? Ik bedoel, ik heb het 1 keer eerder gedaan, maar dat is 5 jaar geleden of zo. Ik wil toch wel een aantal goede tips om toch levend de grond weer te raken. Nou, levend de grond raken, dat gaat sowieso gebeuren. Dat is geen probleem. Je zit straks aan 2 lijnen vast. Heb vertrouwen in het materiaal. Blijf ademhalen en geniet. Gewoon goed om je heen kijken en geniet inderdaad van het uitzicht. Oké, okay, nou, dankjewel. Nee joh, nee. Nee, ik doe heel tof nu. Ik doe echt heel tof nu. Het was wel eng, ja. Enger dan ik dacht. Nou ja, goed. Oké. Het meest pijn doet eigenlijk nog aan mijn hand nu op dit moment. Kijk, je kunt het hier ook zien. Je moet de hele tijd hiermee, moet je jezelf dan laten glijden. Maar goed, ik ga genieten dat ik weer op aarde sta. Dankjewel.